We willen proberen druk te zetten. Nou, dat hebben we net getraind, dat kunnen we goed. Ja, en als we de bal hebben, willen we ook net als Ajax goed voetballen. En ja, dat wordt een interessante partij. Wij zijn er zeker klaar voor. We hebben goed getraind. Het weertje is weer een stukje beter, dus het is ook wat lekker om te trainen. En, ja, we hebben zin om morgen te spelen. Uit hebben jullie 0-5 gewonnen en Ajax op sommige momenten totaal overklast. Gaat dat morgen weer gebeuren? Nou, dat verwacht ik niet direct hoor, want Ajax zat zich ook op ons instellen. En hebben een uitstekende ploeg, daarna ook bijna alle wedstrijden weer gewonnen. Dus zo gaat het niet. Maar als we morgen 3 punten pakken, ja, dat zijn wel mooie punten. Omdat zij ook bijna alle wedstrijden winnen. En je pakt zelf die 3 bonuspunten tegen deze ploeg. Ja, dat zijn goede zaken. Hè? De concurrentie verliest vaak van deze ploegen. Dus heel belangrijk om morgen proberen die punten te halen. En vorige keer bij de 5-0 overwinning zag je dat de jongens op een gegeven moment geïrriteerd raakten op elkaar op het veld. Hoe kijk je daarna? Ja, volgens mij kreeg ook iemand rood van hun toen. Als ik het goed heb, weet ik niet zeker. Maar ja, dat geeft wel aan dat we toen een stuk beter waren en dat ze het niet meer wisten. En dat is ook het doel van morgen, dat we er zo onderuit spelen dat ze het niet meer weten. En hoe gaan jullie dat morgen doen? Ja, daar hebben we op getraind en als het goed is zien jullie dat morgen. En wie gaat er morgen spelen voor de geschorste Fabian Serrarens? Daar speelt Sjoerd Hars. Anthony van Hurk geblesseerd, Fabian geschorst. En nou, Sjoerd is er klaar voor, gaat spelen. Ik weet niet hoe lang hij het volhoudt, is wat op leeftijd. Dus altijd op de training 100%. Is een goede jongen in de groep en die verdient het klaar. Wordt ook niet over gepraat. Met Amin Younes, een echte A-international van Duitsland op de Vijverberg. Hoe kijken jullie daarna? Ja, dat is ook gewoon een speler. Hè? Maar dat is leuk als die speelt. En die zal het ook niet leuk vinden om hierheen te komen. Ja, dat hebben ze wel vaker. Ze zijn er ook wel eens met meerdere internationals geweest. Ze hebben ze ook niet gewonnen. En ja, dat is leuk dat hij mee zou doen. Maar meer is het ook niet, want ik ben alleen maar met mijn eigen ploeg bezig.